Een medaille voor een missie die in maart begon. Op het Italiaanse eiland Sardinië waren 200 mensen van de Louter Vleenbasis met nog eens 100 medewerkers van Volkel gestationeerd. 6 F-sections konden de loft in om de bevolking van Libië te beschermen en het luchtruim te bewaken. Die vleenroutes waren van de Groene al gepland. Terug onder oren Sieger Hoekstra van Ljouwert. We wisten in eerste instantie net echt wat de dreiging van de Groen zal wezen richting de vliegtuigen. Dus ja, toen de eerste man daadwerkelijk boven Libië hing, dan denk je van, ja, komt goed. Dat is een gezonde spanning die daar in mij komt. Persoonlijk gevaar dat we dat in Afghanistan zo'n had, dat hebben we daar net echt ervaren. Net één keer hoefden de piloten raketten en bommen te broeken. Maar ze moesten wel alert blijven, want zonder gevaar wie het werk net. We vlogen boven Libië. Er waren daar luchtafweersystemen, raketsystemen en zo. En die zouden op ons kunnen schieten. Dus de vliegers moesten wel altijd erg opletten en goed scherp blijven. In oktober komt er een eind onder het regime van kolonel Gaddafi. De rebellen weten de dictator te vinden. Ze hebben hem pakt, dat hij dan het eerste nice. Ja, en toen kregen we via de media zelf te jaren van ja, hij is vermoord in Libië. Ja. Dan wel apart. Ik denk dat iedereen wel eens iets had van dat hij oorsman. Want hij hier berochten worden had. Ja, absoluut. Voor het eerst kregen jullie ook de band van de militairen een medaille, om ze heid of mem zo lang missen moesten.